Romkedij. Tomke had naar Squallewest. Hij leidt zijn reegtaske op het onrjocht. Zal ik het fruitbakje even uit die reegtaske, Helly Tomke? Nee, net omkomen, Cornelia. Ik ga een cadeautje voor die makken. Voor heitedij. Een cadeautje van mij? Ik maar heitedij? Ja, want do bist de liefste Cornelia van de hele wereld. Nog. En ik is bij het cadeautje wel zien, Letty, Nee, do meist het cadeautje ik net zien. Het is geheim. Ik weet al wat. Ik verstop je het cadeautje. Cornelia lakert en jouwt Tomke gauw een tuutje. Tomke neemt de reegtas. Hij giet naar zijn kjemmeke om het cadeautje te verstopjen. Waar zal ik het cadeautje voor heitedij verstopje? Cornelia, maar je het net vinden? Tomke zal het cadeautje onder zijn kessen verstopje. Nee, dat kan Cornelia het best te makkelijk vinden. Oh, ik weet al wat. Ik verstop je het pakje in mijn leerskes, in de kast. Tomke doet de kast diepen. Hij wil het cadeautje in een leerstropje. Maar wat is dat? Nou. Het cadeautje past er net in. Wat moet ik nou? Hij denkt en denkt. Oh, ik weet al wat. Ik verstop je mijn cadeautje in de bak met Lego-blokken. Ja, dat is een goed idee. Dat vindt Cornelia het nooit. Hij leidt het cadeautje onder in de Lego-bak. En op het cadeautje smiet hij de Lego-blokken. Voort is het cadeautje. Dan zet er Beer direct nog bovenop. Sa. Goed op Cornelia haar cadeautje passen. Beer? Het is nacht. Boetens kind de moane. Cornelia sliept en Tomke sliept ook. Romke kan net sliepen. Hij doet de egen dicht, maar het jouwt niet. Hij moet heel tijd aan het cadeautje van Cornelia denken. Waar zou Tomke dat verstoppen haar? Morgen is het heitedij. En dan krijgt Cornelia een cadeautje. En als het met me is, ik. Romke wordt een beetje lilk. Hij stapt uit de koer en tript het om de koer heen. Maar, heitedij, met me. Het is nooit eens Romkedij. Ik wil een mooi cadeautje. Ik wil een Romkedij. Ik wil een Romkedij. Ik wil dat ik Cornelia hier gauw in de koer. Cornelia wordt wekker. Ze zit rjocht oranje in haar bed. Hier? Ze harket. Ik dacht dat ik Romke jerde. Nou ja, ik niet meer. Nou, dan zeg ik het wel dreigend had, denk ik. Cornelia sliept verder. Waar zou Tomke dat cadeautje verstoppen gaan? En wat zou erin zitten? Oh, misschien wel een cadeautje van mij. En net van Cornelia. Ik ben zo nieuwsgierig. Ik zie het cadeautje gewoon op. Romke harket scherp met beide eren. Snurk, snurk, doet Cornelia. Voorzichtig stapt Romke uit de koer. Heel stil sloept er door de keuken naar de sliepkamer van Tomke. Waar zal ik eerst ziekje? Onder zijn kessen. Oeh, pas op, Romke. Zo, ik schouw een pootje onder zijn kessen. Oeps. Lekker stiepen, Tomke. Even vielen. Nee. Geen cadeautje. Romke ziet het verder. Snuf, snuf, tot de hoenen snuit hoe de vlier. Romke gaat naar de kast. Heel stil makkert de kast iepen. Daar rook ik wat bij de leerskes. Je moet het cadeautje wezen. Romke snuffelt om de leerzen. Plof, er valt een leers om. Romke schrikt. Zou Tomke wekken worden? Dat Tomke. Gelukkig. Hij sliept weer verder.
Nee, in de kast is het cadeautje, ik net. Petersiekje, Romke. Tot Romke zijn snuit. Hij keert rjocht naar de Lego-bak. Ik rook het cadeautje. In de Lego-bak. Onder beer. Romke lijkt beer op een vlier en springt in de Lego-kisten. Uit de poortjes begint het te graven in de Lego. De blokken vliegen hem om de eren. Ja, ik viel het cadeautje al. Hebbers. Kousje, wat erin zit. In Ian giet het licht in de kamer aan en daar stiet Cornelia. En Tomke is ik wekker worden. Romke, wat toch stond midden in de nacht op Tomke zijn kamer. In zijn Lego-bak. Kom eruit, ontoog eens gewoon. Ik word ziek. Oh, ik weet het al, Cornelia. Romke ziek het cadeautje van Heitedai. 10 cadeautje. Het is nooit eens Romkedij. En ik ben echt lief. Krekkersdij, Cornelia. Maar Tomke maakt het nooit een cadeautje van mij. Oh, arme Romke. Oh, wij vinden dat het leerste hondje van de hele vraatje. Wist toch wat? Morgen vieren wij net al in een Heitedij. Maar ik, Romkedai. En dan maak ik een cadeautje voor dij. Beloofd. Ja. De orendijs krijgt Cornelia haar cadeautje. Het is een foto van Tomke. Tomke had zelfs een liske verven met kleurde blomkes. Romke krijgt ek een foto van Tomke. Op zijn fotoliske had Tomke geen blomkes verven, maar al je bonken. Mooi. Af. Nou is het echt Heitedai. En Romkedai. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut.